Nee. Ja. Zo. Hey. Ja. 1, 2, 1, 2. Ja! Echte bakker Eddy de Jong had tongens 10 december het nieuwe pand in de Westereen openen. Het bijzondere aan de verhuizing is dat ze de winkel net hoefden te sluiten en dat het pand maar een paar meter naast het oude pand is. Dan hebben we een beetje meer contact met het centrum. We zitten hier dus achter de snackbar. En volle uitzicht hebben we dan net. En we vinden het ook heel fijn om meer beleving met het centrum te krijgen. Toen heel mooi openblijven. Dus natuurlijk hebben we een hele grote voorbereidingen. Er is al een uur heen gegaan. Nou ja, nu kunnen we dus mooi teruggaan. Omdat we in het orenpand eind januari maar we daaruit. En we kunnen nou mooi dit pand gebruiken. Verhuizen in coronatijd is wel een risico. Toch hebben ze hier net een soort last van hoorn. Nou, we zijn al bezig. We hebben al de planning een jaar lang eigenlijk al dat we zijn van... we willen er maar jongen gaan en we willen wat nieuws en een nieuwe uitdaging. En toen kwam inderdaad wel de corona, dus dat weer wel even spannend. Maar voor uzelf, we kunnen gewoon terugwerken. Dus dat is op zich wel heel positief. Want ja, het is wat drukker als voor de corona natuurlijk. Omdat een mensen toch nog thuis blijven moeten. De nieuwe winkel biedt een soort extra mogelijkheden van mijnwerkers en klanten. Nou, het is roemer opzetten. Qua kantenmeters is het wel hetzelfde. De winkel is nu misschien 74% en bij de ijsmakerij en de inpakruimte is het 24%. Verder, het is al je moderner. Het is mooi room opzetten. De meesten die kennen nou gewoon hunzelf redden. Die kunnen zelf winkelen en we helpen hun ook. En ze kennen, en we hebben natuurlijk al je hele andere producten nou dan dat we in een orenwinkel gingen, die we nu presenteren kunnen.